Wo fangen wir da an? Stina war een oude jongvrouw, trouw met haar broer in een jonggezel bij een kleine boerderij. En eens moest Stina op de huisstal klimmen en struien eraf schmieden. Ongelukkigsterwijs droeg het tussen twee balken door. Zo hong het dan nu. Koos net terug en voorwaarts. De benen eraf en de schotten erop. Het was zomer daar en het was blank voor ogen. Wie dat in die tijd ja, met die schotten zo was. Die waren ja lang, dat moet die wel niet strongen. Dan zag het ja niet. Wie nu een ganze tijd alleen gebrasseld had en het voorwaarts kwam, bleef hem niks anders overal om hulp te roepen. En toen ving je dan roepen. Hulp, hulp, er wil geen man vlu.